Ja, jongens, ik zie wel wat hinders staan. En al je meisjes die mooie traditionele kleren, dus dat is wel echt heel cool. Het ziet er wel heel bijzonder uit, moet ik zeggen. Jan is al druk met sfeerimpressiebeelden te maken. Dat is ook natuurlijk wel prachtig, al die grote beesten. En die meisjes in kleden erachterop en die grote speer in de hand. Ik ben heel benieuwd hoe het gaat. Ik had dit nog nooit eerder zien. Nou, volgens mij krijgen ze een snapje, een drankje. Uit de grote tonnen. Jan, er wat tussen al die hinders. Zit er middenin. Dreimal! Und zum zweiten Mal! Und zum dritten Mal! Dit komt best nog wel krek, jongens.